Een niet alledaags tafereel vanmiddag in de Nicolaaskerk aan de Prins Hendrikade. Er werd namelijk een unieke tatoeage gezet door tattoo-grootmeester Henk Schiefmacher. Schiefmacher ontwierp speciaal voor de basiliek een afbeelding van stadspatroon Nicolaas. De tatoeage werd geveld en werd afgehamerd op 800 euro. De opbrengst is voor slachtoffers van seksueel geweld. Rudolf Westerlink was de gelukkige en liet de unieke tatoeage op zijn onderarm zetten. Wat vond je zo bijzonder aan het ontwerp? Dat het door Henk is gemaakt natuurlijk ook. Dat vond ik heel mooi. Mooi getekend. En het is natuurlijk van de stad Amsterdam. Dus dat vond ik heel belangrijk. Patroonheilige, ja. Dit is een Sint-Nicolaasje die zijn oorsprong vindt in de Koptische, bij de Koptische pelgrims. Dus ik denk dat dat veel al Russische pelgrims geweest zijn die naar Jeruzalem gingen en dan zo'n Sint-Nicolaasje lieten maken. Het is ontstaan eigenlijk met het initiatief van het Nicolaasjaar. Dat start dus op 6 december vorig jaar. Toen hebben we een reliek van de heilige Nicolaas hier geplaatst. Dat is hier achter te zien. En Henk Schiefmacher heeft toen voor ons een prachtige tekening gemaakt van Sint-Nicolaas. En wij vinden hem erg aansprekend. Het is een echte Schiefmacher. Het is heel duidelijk, helder. Een mooie Sint-Nicolaas met ook de drie Andreaskruisjes in zijn mijten. Zodat het ook echt een Amsterdamse Sint-Nicolaas is geworden. Spijt dat u zelf niet het winnende bod heeft geplaatst? Nee. Ik gun het Rudolf ontzettend. En ik vind het prachtig om te zien dat de tatoeage waar we eigenlijk dus al het hele jaar mee werken met die tekening, dat het nu echt als tatoeage verschijnt. Het is echt heel mooi om bij te zijn. Ja. Tevreden? Ja, ik ben echt heel blij. Echt heel blij. Ja. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. En hij is gezegend. Gezegend ook. Nou, best wel een emotioneel moment vond ik. Hier ook in de kerk en zo. Nee, het was echt heel mooi. Heel mooi. Hoe het was? Ja, dat is natuurlijk wel een hele andere plek als wat je gewend bent. Je moet een beetje op je woorden passen, verder valt het wel mee.